Ja, alles is wel speciaal aan Jorien. Ze is wel een totaalplaatje natuurlijk. Ze is knap en slim. En zij kan ook wel rustig zijn. Hij heeft ontzettend veel humor. En ja, dat maakt je dag echt heel erg leuk. Muziek, chagrijnig, wat dan ook, ik op ben, dan krijg je gewoon altijd weer aan het lachen. En dan, dan maakt het ook heel relatief en dat maakt het ook eigenlijk niet meer uit. Bruidegom en bruid, dat klinkt raar, hè? Maar toch is het zo. Vandaag, zometeen dus, gaan jullie trouwen. En na vandaag zal deze mooie datum voor jullie altijd een speciale dag blijven. Want er wordt de verjaardag van jullie huwelijk. En ik vind het superleuk dat jullie in Zwolle trouwen, want jullie komen allebei uit Twente. En dan gaan jullie ook weer wonen, hè? En jullie vieren er jullie feest vanavond in Bruins. En jullie kwamen er ook al vandaan. Maar jullie zeggen we willen toch in Zwolle trouwen. Dat is echt ons stekje. En daar staat het eerste huis waar we samen in wonen en nu nog wonen. Try to remember before it goes. Soak in the highs and feel the lows. Take it all in, take it all in. Never forget this now. Take it. Nou, wat zien jullie er schitterend uit. Wat vind je van haar, Rob? Ja, ziet er mooi uit. Maar dat wist ik ook al wel. Oh, dat wist je ook al wel? Dat wist ik al wel. Je wist al dat ze er mooi uitzag, hè? Ja, dat wist ik wel. Ja. Walking with another blindfold on. Feel stories you might not touch again. Eens haalde Rob wat uit zijn zak, een doosje. Het lijkt wel een ringendoosje, dacht jij, Jorien. En je dacht eerst dat het weer eens een van zijn grappen was, dus moest je heel hard lachen. Maar toen zei Rob, ik moet je toch een keer vragen. En toen zat hij op zijn knieën voor me in de sneeuw. En Jorien, jij zei tijdens het voorgesprek, als ik eraan denk, krijg ik weer pap in mijn benen, net als toen. Rob Eduard Gerardus Lammerink wil jij aannemen tot jouw wettige echtgenote Jorien Henriette Suzanne Kreubel. En beloof jij om getrouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Rob, wat is er op jouw antwoord? Ja. Dat hebben we gehoord. Nu de vraag aan de bruid. Jorien Henriette Suzanne Kreubel, wil jij aannemen tot jouw wettige echtgenoot Rob Eduard Gerardus Lammerink. En beloof jij om getrouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Jorien, wat is er op jouw antwoord? Ja, graag. Nou mag ik verklaren als ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Zwolle dat Rob Eduard Gerardus Lammerink en Jorien Henriette Suzanne Kreubel door het huwelijk aan elkaar zijn verbonden. Oftewel, jullie zijn nu getrouwd. Nou, mooi. Everyone. I followed you into the park, through the jungle, through the dark. Girl, I've never loved one like you. Boats and boats and waterfalls, alleyways and payphone calls. I've been everywhere with you. That's true. Left until we think we're down. Barefoot on the summer night.
juist als je dan in de weekenden buitenaf woont, dan ga je lekker gras maaien, verstand op nul en dan allerlei dat soort zaken doen. Dat ben ik ook altijd gewend en dat vind ik ook prettig. Dan komen we eigenlijk ook gewoon weer op wat we dan zeggen. Het geeft helemaal niks, want we houden van elkaar.